Ik wil graag mijn nieuwe energie Friesland nog mooier maken. Het coalitieakkoord is daarbij een prima uitgangspunt. Toch aan de ene kant authentiek te wezen, een echte plattelandsregio, maar aan de andere kant ook innovatief te wezen, zodat de mensen nog meer energie krijgen van haar omjouwen. Maar dit filmpje weet de 30-jarige Wieberen de aandacht te lokken van de provincie. Zo'n september 2012 wees hij daar trainee. Een populaire positie dat 500 mensen op solliciteren. Maar Wieberen waren eruit pikt. En nu moet er dus op een naai opvallen bij de jonge ambtenaar van het Ierverkiezing. Herman Groenwold, die hem opjoeg voor de wedstrijd, had er wel vertrouwen in. Nou, ik denk dat het belangrijk is dat je heel betrouwbaar bent. Hè, dus dat je afspraken nakomt. Dus als je wat zegt, dat je het ook gewoon doet. En dat je ook vanuit jezelf gewoon de dingen ziet, het werk ziet liggen, zeg maar, erachteraan gaat, initiatief neemt, weet wat er speelt. Nou, al die dingen die zag ik al heel snel bij Wieberen. Voor een heel soort mensen is de ambtenarij een vier van mijn bed show. Dan gaat deze prijs natuurlijk ook over. We willen juist de meerwaarde van jonge ambtenaren zien. En dat is nodig, want het beeld klopt nog net maar de werkelijkheid. Zeker als je hier om de heen zit, ben een heel soort ondernemende ambtenaren die zeker net die mentaliteit hebben. Dat wil gewoon heel hard werken, terwijl echt professionele mensen, maar een goede instelling. Dus dat wil ik meer onverboen, dat wil ik graag verbeteren. De winnaar wordt Joen in Utrecht bekendmaken.